Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Overnight. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik heet jullie van harte welkom. Ik ben vandaag hier met meneer Martin Atencio. En meneer Martin, volgens mij begin wil ik u feliciteren. Hoe dit een kandidatenlijst voor optie. En u heeft dat gehoord. Hoe voelt u zich en hoe gaat het met u? Ja, allereerst wil ik dan iedereen groeten. Kijkers, luisteraars. Het geeft me een goed gevoel. Ja, dat ik ook in de kandidatenlijst ben. Waarschijnlijk heb ik ook gevraagd om op nummer 51 te staan hoor. Maar conform mijn deskundigheid en expertise in de maatschappelijke ladder heeft men dan toen besloten om mij dan niet op de laagste tree te gaan zetten. En daarvoor mag ik hun dankbaar zijn. En voor zover, we proberen ons best te doen. Ja, voor land en volk. Oké, meneer Atencio, als we kijken naar optie. Waarvoor staat de partij en is er één ding dat de partij als doel heeft om tegen te vechten of te verbeteren? Kijk, optie is in feite, ik zeg het altijd, een orgaan. Maar nu zegt men een politieke partij die bestaat uit 5 politieke partijen. Als ik het goed begrijp, het zit de PALU, de Nieuwe Wind, Wisranang, PVRS en SDU. Ja, en ik ben natuurlijk van de Nieuwe Wind. Ja, en mijn streven eigenlijk is alles wat tegen onrecht staat, dan in feite dan te strijden daarvoor. Vooral als het gaat om de mensenrechten schending in alle soort aspecten. Want we weten allemaal wat de fundament is van een burger van het land. In de meeste gevallen zegt men, het land is vaak te kampen met economische crisis. Maar ik zeg eerder, laten we kijken naar de burgercrisis. Ja toch? Want die fundament van een burger wordt vaak geschonden. En daarvoor zeg ik altijd, daarvoor ga ik. Ja, er zijn zoveel aspecten welke ik als burger ook had opgetreden. Dus zo is het om en bij. Oké, en meneer Atencio, we weten allemaal, u werkt voor het volk. U probeert heel veel problemen binnen de bevolking van Suriname op te lossen. Denkt u dat met de komende verkiezingen het wat makkelijker zal zijn om dus deze problemen op te lossen? Want u sabi, tegenslagen echt komen voor alle de en er zijn ook mensen die in heel veel problemen zitten. Dus denkt u dat deze mensen werkelijk achter u zullen staan? Want we zien dat er nu wordt gekeken naar grote partijen, kleine partijen. Dus eigenlijk wordt er nu gewerkt met een bepaalde bekendheid, wat niet zo mag zijn. Wat is uw mening daarover? Conform uw vraag wil ik dan zo beginnen. De macht ligt bij het volk. Dat is punt 1. Het is het volk die bepaalt wie wat of wie waar gaat. Ja toch? Wie zij willen hebben. Ik zeg alleen maar één ding, dat van alles dat wij hebben kunnen ervaren, zie dat onafhankelijkheid Suriname. Misschien moet het nu zo zijn dat we dan een ommekeer gaan nemen. Ja? Want we zien allemaal dat het koloniale handelingen die steeds zich voortvloeit, niet meer werkt. En het heeft nooit gewerkt. Snapt u? Kijk, ik ga niet zeggen dat ik dan ga zeggen van gaat het werken of niet. Het ligt bij het volk zelf. Ja toch? Ik heb altijd gezegd, als men naar mijn biografie eens terugblikt, dan was ik dan een van de weinigen die opkwam voor de contractors op Suralco als het gaat om safety awards. Daarna heb ik opgetreden
voor de mensen die werden ontruimd te Richelieu, waar door middel van interventie circa 100 gezinnen, of 100 jaar, 100 mensen, een stukje grond van 20 bij 50 had kunnen krijgen op Voorburg. Als we terugblikken naar Texas, waar mensen waren ontruimd, die mensen, door mijn persoon zelf, was er een oplossing gebracht dat men niet meer ontruimd was. Leiden 20, goede verwachting. En we zaten dan maanden ook bij de onafhankelijkheidsplein te slapen. Welk het een succes heeft geboekt. Sorry. Als we ook verder kijken naar de Kwakumarkt. Je ziet nooit dat er een bord staat van Atensio-markt, toch? Ik heb nooit een plagiaat gevraagd, nog een borstbeeld. Ik heb altijd gezegd van het doel is bereikt. Daar staat er een standbeeld, later dan op Kwaku, want Kwaku is een vrijheidsstrijder ook geweest. Als we weer teruggaan, rij- en voertuigenbelasting. Ik was ook een van de medestrijders, toch? Die heeft gevochten voor de rij- en voertuigenbelasting bij de vorige regering, toch? Tijdens de vorige regering. En iedereen heeft geprofiteerd. Ik heb dan toen gezegd, als de 10-wieler en 12-wieler vrijstelling kregen, dan moet het gaan. Dan moet het ook gelden voor ieder. Mensen hadden al vooraf betaald, omdat ze werden bedreigd. Maar toen het werd gestopt, hebben ze hun restitutie niet kunnen krijgen. Maar tot de dag van heden betaalt men rij- en voertuigenbelasting? Nee, ik was ook een van de medestrijders geweest. Snap je? We hebben BASO-kaarten, BZV-kaarten, welke ik nog steeds vecht voor hun. Ja, laatst nog recent heb ik toch 15 mensen, zo circa 15 mensen kunnen doen krijgen aan BZV-kaarten. Je hebt ook, als men zegt van de wet die is aangenomen, one man, one vote of one value. Ik was toch een van de initiatiefnemers geweest die ook heeft getekend. Ja toch, samen met Maisha Neus, Margie, Oostburg. En het heeft vruchten nu gebracht voor vele van de partijen. De oud-politici zelf, de oud-gevestigde orde. Dus zo zie je van, het ligt niet aan meneer Atensio. Het ligt nog steeds bij het volk. Hopelijk dat het volk nu dan iets bewust worden en zeggen van kijk, we moeten nu gaan voor mensen die daadwerkelijk dan opkomen voor onze rechten. En ik heb het ook altijd gezegd. Na de verkiezing heb ik gestreden. Ja toch, tegen onrecht. Voor de verkiezing, tot de dag van heden, strijd ik nog steeds. Ja toch, want mensen staan als gedetineerden in de rij. Ja toch, kinderen die krijgen dan geen goede scholing. Terwijl men zegt van gratis onderwijs, ja, goed onderwijs. Ik heb ook de verpleegkundigen ook bijgestaan. Zelfs politiemannen heb ik ook bijgestaan. Toen zij ook opkwamen en zeggen van zonder strijd is er geen democratie. Meneer Atensio was altijd bij, zolang het gaat om landsbelang, volksbelang. Dus ik hoop dat de samenleving nu dan iets anders denkt en zegt van nee, we willen een nieuw gezicht, we willen een nieuwe wind. Ja, doen waaien. En meneer Atensio vraagt alleen maar de kans om nu dan toch verder het werk voor het volk te continueren. Mooi. En meneer Atensio, natuurlijk, wat vindt u van verkiezing van 2025? Want we zien dat journalisten worden aangevallen door DNV'ers. We zien dat er heel veel dingen worden gedaan nu. Ook werd er een brug gebouwd met de scheurdaaien. Er wordt een hele herrie ervan gemaakt. Trouwens, heeft u misschien wat inzicht daarin? Misschien kunt u het volk zeggen wat het precies is. Want er worden heel veel dingen gespreid over social media. En we weten niet wat eigenlijk de waarheid is. Kijk, als het gaat om het bedreigen van journalisten, is het geen taboe in Suriname, toch? Het is geen nieuw fenomeen. Want als we terug kunnen blikken, of moeten blikken, de vicepresident is ook debat aan zulk fenomeen. Laten we even terugblikken. Wie rende met een schop achter wie in een stadion?
Wie heeft de cameraman aangevallen op een voetbalveld? De vicepresident. Ja toch? Als we terugblikken naar onze collega Pinas. Nu heb ik recent nog kunnen horen Ganesh en een dame van Suriname Herald. Hou me ten goede, ja. Ik vind het in feite dan onmenswaardig. Want journalisten, ja, zijn eigenlijk het vuist van het volk. Ja toch, de stem van het volk. Want zonder de journalisten ga je ook niet weten wat er zich plaatsvindt in jouw eigen land, toch? Wat zich voordoet of wat zich achter wat schuilt. Dus het is voor mij geen nieuwe fenomeen. Het was altijd zo geweest. Ik zeg alleen maar één ding. Want ik vind het jammer dat meerdere malen politieambtenaren zich ook voordoen. CIVD'ers, want ik heb ook begrepen dat er ook een CIVD'er aanwezig was die de telefoon van de journalist heeft afgepakt. En er worden geen sancties dan getroffen voor deze mensen. Snap je? Dus daar zie je dat we dan in een Wild West leven. En sorry hoor, ik heb het altijd gezegd, waarom moet het steeds geschieden wanneer er een evenement van de ABAP zich plaatsvindt? Eeuwig. Dat zie je al van, ik begin al het gevoel te krijgen, steeds ook van, je wilt aan top gaan, maar jouw eigen huis ziet er zo vies en vuil uit. Want respect begint van huis uit. En als je dan zulk fenomeen ziet binnen jouw huis, dan moet je moet je huis gaan dweilen toch? Maar je ziet steeds dat het dezelfde partijen, dezelfde mensen zijn, ja, die zeggen van, ze willen dan het land dan tot een hogere level brengen, maar niet op zo'n manier. Ja toch? Dus als het gaat om journalisten, maar persoonlijk ben ik ook niet ver van het journalistiek wereld. Ja, ik was ook correspondent omroeper geweest van de radio Sucho Macandra. Ik verzond het nieuws van Suriname naar Nederland. En het werd me altijd aangeleerd van dat ik neutraal moet staan, snap je? En dat ik dan wel moet oppassen tegen mensen die worden gezet door politieke partijen. Dus ik weet wat journalistiek betekent hoor. Het is een heel gevoelige taak die je in feite met je leven speelt. Net als, het is hetzelfde net als menspersoon, toch? Maatschappelijke ladder dan ingaan en we worden bedreigd. Dus het is een job between death or alive. Ja? Gesproken omtrent die brug die recent is geopend. Die zogenaamde 6-banenbrug hoor. Want ik zie geen 6 banen daar. Ja? Technisch ben ik ook gericht. Van huis uit ben ik ook technisch. En ik vind dat, als we praten over die brug, die recent is heropend, het is gewoonweg slordig werk hoor. Echt slordig werk, want we kunnen dan een voorbeeld nemen aan de Bosjebrug, Kopenhagenbrug. En je ziet het groot verschil. En je ziet duidelijk het verschil tussen een multinational en een Surinaams bedrijf. Want als ik het goed heb, is de engineering die voor de buurtbuis kwam van Kuldeep Singh. En je zag duidelijk van, het leek op een scheur, maar het is gewoonweg een, men zou het zeggen in de technische taal, het is lassen van 2 materialen of 2 einden in 1. Snap je? Men heeft geen hoekijzer of wat gezet. Men heeft het precies zo gelaten, waardoor je het ziet dat het is gewoon slordig werk. Ik zeg alleen maar één ding. Ik weet niet hoeveel het kost. Ik hoor iets van afkosten. 9,3 miljoen. Dat heb ik vernomen dat het 9,3 miljoen dollars kost. Als je naar die brug kijkt, die afstand van die brug, zou je jezelf eens afvragen, 9,3 miljoen dollars, US dollars. Ja toch? Wil je het bijna niet geloven. Echt niet. Die brug is niet iets nieuws. Want ik heb vernomen dat het gewoonweg, het leek bijna een renovatie van die brug. Want ze hebben die oude materialen toch ook gebruikt. En ze zeggen, een nieuwe brug. Dan moet alles nieuw zijn toch? Moet alles nieuw zijn. Maar het is inderdaad niet zo.
Want wij waren ook gaan kijken hoor. En het is niet zo. Dus in feite eigenlijk gaan we dan even rustig moeten afwachten van misschien sa bigis mabelero tak ding drink dresi wacht is toch? En wij Surinamers zouden van pas als het kalf verdrinkt, sabi toch gaat men de put dempen. Ja? En ik geef deze brug geen long life. Sorry dat ik het zo moet zeggen. Want die capaciteit is al. Wanneer je slordig werkt, gaat de capaciteit dan ietsje lager zijn. Kijk, de Bosjebrug. Tot de dag van heden, ik zou die gelden juist gebruiken om die Bosjebrug te onderhouden. En de Kopenhagenbrug en welke andere brug dan ook in Suriname. Dus, als je mij vraagt, conform die brug, ik geef ze niet lang. Misschien is het een politieke modus operandi hoor. Dat men wil wezen dat zij ook bruggen bouwen. Ja, want dan zie ik een houten brug en dan zie ik dan een zogenaamde 6-banenbrug waar 16 of 17 mensen dan staringen moeten komen spelen. Dus het is alleen maar een show. Ik zie het meer als een politieke modus operandi, verder niks meer. Oké, meneer Atencio, wat kunnen we verwachten van de optie en van u na de verkiezing, voor de verkiezing? Kijk, we zitten nog voor de verkiezing. Ja? We zijn nog voor de verkiezing. Wat men van ons kan verwachten, te meer van mijn persoon. Ik zeg, ik blijf mezelf. Ik ga niet zeggen van dat ik een droom heb gekregen. Ik ben geen hypocriet. Want je hebt de meeste hypocrieten die zeiden van ik heb een droom om president te worden. Ik heb een droom om een engel te worden. Ik heb een droom van... God only knows if they are lying or is the truth. Ik zeg alleen maar, misschien is het voor mij een openbaring dat ik gevoel krijg. Want soms vraag ik mezelf af, want ik weet dat ik met mijn leven speel. Ik word bedreigd. Snap je? Ik ga zoveel dingen tegemoet. Maar ik weet, als het ingeworteld is in mijn hart. Wat men van mij kan verwachten, is dat ik dan tot de verkiezing mijn stem gaat horen en men gaat zien dat ik door gaat pleiten. En al moet het digis mabotaki sa no man guanga safre guanga tranga. If am guanga tranga, dan we guanga tranga. Ja toch? En na de verkiezing, indien gekozen door het volk, ja, ik zeg indien, want ik ga niet optimistisch willen zijn. Optimistisch ben ik niet. Ik zeg alleen maar één ding wat het volk van mij kan verwachten. Indien meneer Atencio wordt gekozen, is meneer Atencio weer bereid om 1/3 deel van mijn schadeloosstelling terug af te staan naar de samenleving toe. En niet uit monden alleen maar notarieel. Notarieel 1/3 deel van mijn schadeloosstelling dan af te staan naar de samenleving. Ja, ik wil ook zo ver gaan dat ik bereid ben om een drugstest te laten doen. Ja, want men zegt altijd criminaliteit bestrijden. Ik wil wedden. Ik wil wedden. Wat ik daar zie in het parlement en ook in ministeries of regeringen, dat er drugsgebruikers zijn. Je ziet ze aan hun handel en wandel. Dat er mensen zijn die aan witwaspraktijken doen. Snap je? Maar ik stel het dan gewoon naar voren, onafhankelijk, dat er onafhankelijke instituten komen die onze bloed gaan testen. Ja, Koshi, je want bestrijden criminaliteit, Kobigi drapen. Dat is het eerste plaats. Ja toch? Ik ben bereid om een drugstest te doen. Niet te blazen, ja, maar ik doe electoraal ko, de mij prikkie broedu. Ja toch? En if er blijken uit dat je gebruikt drugs, of je nou een massa loopt drinken, isabi toch, dan de man schakel je uit direct. Andere kant nu. Ik wil het ook zo ver laten gaan. Dat eerder hadden wij dan dat een minister of een president of een vicepresident 5 jaar lang eerst moet uitzitten om dan alle privileges te krijgen tot de dood. Ik weet wel dat de regering Venetiaan het heeft omgedraaid. Na 1 jaar. En nu heb je dan die spelletjes toch? Zogenaamd zitten ze tot 1 jaar. Ze worden dan reshuffled of anderen worden eervoor ontslagen. Omdat ze die 1 jaar al hebben bereikt, dan de mama geniet telek na dede, na de gezin.
Dat moet teruggedraaid worden. Ja? Waarom teruggedraaid? Omdat het staatsgelden zijn. Dat zijn het volksgelden, toch? Tegelijkertijd wil ik ook aangeven dat indien gekozen ik wel hard ervoor ga pleiten dat Aladesma hij verdient, hij verdient, ja toch, maar nooit de man om bouwen paleis. Nooit de man om rewa Rolls Royce. En tegendeel de mij gos dan Joyce na Roy. Ja toch, of Roy na Joyce. Maar de meeste politici de. Er moet een eind eraan komen. We moeten gaan onderzoeken. De man moet naar de money. Is het middels witwaspraktijk? Is het middels corruptie? Is het middels fraude? En even stroto, dan moet je in verzekering gesteld worden, ja. Sorry. Ja toch? If je bij de minister, in de wajari, in de 5 jaar, in de doro 60, in roko baka lek afvallen. Roko lek afvallen. Tel ik go vind pensioen. Inaf kies nou een privilege en moro ook toe. Sorry. Ik denk dat we daarvoor moeten gaan als we een betere Suriname wilt hebben. Want ik kon een soort cultuur nou. Alles moet go in politiek. In de missie vallen land en volk, land en volk, land en volk. Wanneer ze daar dan de mandaat krijgen om daar te zitten, de Imluku. Ik ga de eerste zijn die men duidelijk gaat zien dat ik niet voor een voorzitter daar sta, ik niet voor een fractieleider, ik niet voor een partij, maar weer voor het volk. Indien mijn regering, welke ik ook deel maak, indien gekozen, ja, als ik in de coalitie ook zit, ga ik de plaaggeest zijn. Op welk aspect dan ook. Ik ga tikken op vingers zonder aanzien des persoon. Die probleem gaat wel men met mij krijgen. Ja, omdat men eens moet leren van, we staan daar als volksvertegenwoordigers. Niet als partijvertegenwoordigers of als regeringsvertegenwoordigers. Dus dat gaat men van mij wel verwachten. Ik zeg het weer nog steeds. Ik geef 1/3 deel terug van mijn schadeloosstelling. En ik daag alle kandidaten uit. Alle kandidaten, die 51 kandidaten die de mandaat gaan krijgen. Ik daag zelf alle 17 ministers. Ik denk er zijn 17 ministers nog met ten goede. Ik daag de president, vicepresident, onderminister. Alleen daar kunnen we zeggen, we give back to the people. Want als je allemaal telt, 1/3 deel van alle categorieën. Ja toch? Al deze politici, dat ook die als een samenleving. Toch ook geen redelijk sani. Onder één voorwaarde wel. Elke procent die de staat gebruikt van die gelden, dient de regering verantwoordelijk te zijn. En men gaat het moeten aangeven, publiekelijk, wat men met die 1 stuiver of 1 kooppercent heeft gedaan. Want op den duur moeten we rekening houden. Volksgelden. Ja? Ik ga ook ervoor van, wanneer Suriname een goudreserve heeft. Ababon to dan. Wacht, we feti om go to this, go to that. Maar actie schrijf af. Het is wel goudreserve, Abi. Laten we niet eraan beginnen. Ja. En aan de andere kant ook, ga ik ook pleiten dat men gaat moeten produceren. Ik had de vorige regering eens ook gezegd, deze regering ook. En indien meneer Atensio dan gekozen wordt door het volk of de mandaat krijgt, ga ik het doordrukken, ja. We hebben geen suikerplantage, maar we kunnen wel suikerriet planten. Dat brengt de vissen in het land. Ja toch? Dat geeft aan dat er werkgelegenheid wordt gecreëerd. Ik heb dat ook voor drinkwater. Als wel een Ramsarju, is het Ramsarju? Dilepsarju, sorry, ik trek mijn woord terug, want Ramsarju is er nog. Wel een Dilepsarju heeft het nog gedaan, want ze exporteren water van Suriname in het Caribisch gebied. Dus de regering kan het ook doen. En weet je hoeveel miljarden je kan maken alleen maar op water? Die opties heb ik de regeringen ook gegeven. Ja, meneer Atensio, het is een goed ding. Maar hebben ze het geïmplementeerd? Hebben ze het gedaan? Dan praten we over productie. Ik denk aan ondernemingschap. Maar wij hebben zelf geen gezond water om te drinken hier in Suriname. Want water noemen, het is chloor. Horen we ook komen wij in Paramaribo, ze klagen wel best veel. Dus als wij zelf voor ons land voor goed drinkwater kunnen zorgen, dan hoe verder?
Nee, kijk, water die we krijgen vanuit de waterleiding is geen bronwater. Dat is een groot verschil. Want anders zou Weilen die Lapsarge ook problemen krijgen daar in het Caribisch gebied. Ja, het zijn bronwater en Suriname heeft de gezondste bronwater hoor. Ja, we moeten dat niet uit het oog verliezen. Ik heb een voorbeeld gegeven toch. Anders zou Weilen die Lapsarge al problemen hadden gekregen. Ja, dus goed drinkwater bestaat er in Suriname. Als je naar Kommerwijnen gaat, je praat over Kommerwijnen. Ik ben ook een Kommerwijner. Ga verder naar Lasai. Dan ga je zien, er zijn waterputten daar en je mag mensen van Lasai gaan vragen. Ja, maar het wordt niet gebruikt. Zogenaamde mij op het bigitoren drapen, watertoren. Noem voor mij show, voor mij smastem, gideng, eens na tede maar finama dat air watertoren dat hij voor dapen. Je mag gaan kijken naar Lasai. Zo zijn die kantoren ook gebleven, telek de masloop, air kantoren. Dus er zijn zoveel opties. Ja, en ik zeg het nogmaals, indien gekozen, dat is mijn streven. Steem sroto, sroto. Ja? Te omus geproduceerd, co-produceer. Bevoegdheden geven aan, zeg ik van, je gaat de beste man op de juiste plaats moeten zetten. Dat alleen. Ja toch? En zo kunnen we zeggen van, ai, criminaliteit, daar heb je gezegd toch? Wil je criminaliteit bestrijden? Begint het bij mij. Ik zet mezelf. Ik wil wel dat er een onafhankelijk instituut bloed uit mijn lichaam weghaalt. Koshi of mina drugsgebruiker of niet. Want mijn gedrag misleef ik drugsgebruiker. Maar go in het parlement. Aher handelen voor de man. Isa bariga tak de man as mo komang. Wat wa kriki verstaan man. Nooit ne handel zo. Nooit no legi afvallen. Maar denkt u dat het parlement eens zal gaan daarmee? Want dat is nou een tof story voor een drugstest en om 1/3 af te staan. Kijk, als het parlement, het is des parlement. Ja toch? Ik zeg één ding. Sano ma guanga safre guanga tranga toch? Als het volk, indien ik word gekozen door het volk en het parlement niet meewerkt, dan ga ik dan een brief moeten richten naar het volk. Dan zal het volk moeten spreken nu. Ja toch? En als het volk het teken heeft de DNA geen enkele macht meer. Want na volk kies je drapen toch? Kies ik je drapen, a volk het taxono, tak luister, meneer Attention heeft het gedaan, notarieel, 1/3 van de schadeloosstelling. Wij zien het ook voor jullie. Ja toch? Regering, nog DNA. Als meneer Attention nu zegt, hij heeft het gedaan, om dan een drugstest te doen, what about jullie? Wij willen dat ook zien, omdat we dan een transparanter en efficiënter DNA nu hebben. Zij gaan het moeten doen. Anders heb je no lookboom. Kan die kisah voor Oekraïne toch? Bij de man politici letterlijk in vuilnis bakken. Nu ook dat gebeurt ook toe. If dat moest zijn Israël, dan ga je nu zeggen van, we krijgen beste leiders of beste politici. Want dem op vrede. In feite, wil ik zeggen van, dat men het eerder nu doet. Voor verkiezing door. Liever de man die doet dat die, alla de DNA-kandidaten. Go doe een bloedtest. Isabi, alla de DNA-kandidaten, je legt de eet af. Onthoud één ding, je legt een eet af. Zelf ook de president en de vicepresident. Ik heb een voorbeeld eerder gegeven toch. Men zegt criminaliteitsbestrijding. Wat was de eerste fout van deze regering? Sarang no sabi, hoe vergeet ik ba? Terwijl a criminaliteit, begin na president en vicepresident, je tek go to criminelen, drugsbaronnen, moordenaar. Ja toch, we kunnen het verder terugblikken in de archief. Ja toch, als het dat nog niet genoeg is, in het wetboek van strafrecht, hebben ze criminelen beschermd. In feite, de man bent gwekaba. Maar dankzij de twee partijen die samen hebben gewerkt, met name PL en NPS, want die ook doe ik dat de man nou weet voor toe. Want daar ga ik ze altijd tikken. Want als je bent zo integer, je brengt naar volk ook toe. Want je nog tegen de partners voor je next. In feite, je bent kwijt ook toe. Is je? Laten we zo beginnen. Laten we keihard nu beginnen. Laten we nu zeggen van, in de politieke arena is dat niet meer toegestaan. Dus, het ligt bij het volk. Dit is wat ik voorga in de politiek. En dit is ook wanneer ik word gekozen.
Indien ik de mandaat krijg van het volk, dan moet ik blijven de stem van het volk. Niks anders. De voorzitter van de DNA mag problemen met me hebben. Je mag me met de politie eruit zetten. Je zet mij met de politie eruit. Ik ga naar de samenleving. Ik maak het publiekelijk bekend. Ja, ik ga geen mooi werk komen spelen. Zelfs als mijn fractieleider of mijn partij het niet goed vinden, sorry. Ik ben niet daar gezet om jullie. Ik ben daar gezet door het volk. We moeten het niet eens afleren. Ja, en dan alleen kunnen we zeggen van, je gaat zelf zien. Allemaal op vrede, op den duur, de mo vrede voor de politiek. Allemaal op vrede, no je barik, ik mag hier niet voor inkomsten hebben. Maar Ronnie Brunswijk, op mijn go-concessie toch? No man, het tak niks. Om de parlementariër, op mijn bedrijven toe toch? No man, het tak niks. Dat code eerlijk no, de gelijkheidsbeginsel moet gelden voor ieder. En daar ga ik voor. Puur. Maar ik heb het niet voor het zeggen. Het volk. Ja, ik zal het volk erg dankbaar zijn. Als mensen zeggen van nee, daarvoor willen we gaan. We willen verandering. Unum kontrol futu boy mor. Unum kontrol bidelaar. En no man naf ko bos mi su ook toe. Lek van je zie de mijn bos vicepresident su. De man biggie vicepresident. Ik moest huilen verleden waar ik een man. Hou me ten goede hoor, familienaam is Bihari. Ja, president, vicepresident helpt zoveel mensen. Om men voor de loyalisten. Maar je weet niet wat de president tegemoet komt, of vicepresident tegemoet komt elke dag. Terwijl aan mij tak duidelijk. Want man een beperking, een one foot op een rolstoel. Ik denk DTV had hem geïnterviewd in mijn verhaal. Na kreeg sari. They want tegen me tak you. Want Trump president. Amai tak about a vice-president, amai kar matura ning, amai kar bisumbar ning, ramsukul ning. En de dag van vandaag is hij nog steeds zo. Ama actie nomo, wa yepi, fumek amama pran kronto, amama pran Marcusawis, amano amana beperking. En die man heeft duidelijk gewezen waar hij enkele antwoorden plan. Dus indien mijn persoon de mandaat ook kreeg. Die mensen gaan de eerste onder mijn ogen zijn. Waar ik dan, behalve de 1/3 die ik afgestaan aan de samenleving, dat ik dan de rest van mijn schadeloosstelling wel voor hun wil plaatsen, ja. Wel voor hun. Maar niet voor mensen die mijn schoenen komt kussen of zo. Ja, die doen alsof ze winti krijgen. Nou man, daarvoor niet gediend. Zo meneer Atencio, heeft u nu een boodschap voor de samenleving? Ga richting de verkiezingen toe. Een boodschap voor de samenleving. Misschien een stemstelling. We gaan niet zeggen op wie ze moeten stemmen natuurlijk. Maar hoe een boodschap ook is, maar met de asaptak en verkiezingen die aan akik. Oké, naar de samenleving toe, stem slim. Die slogan, ja, is gewoon weg voor de gekhouderij. Ja? Wat ik wil zeggen en wat ik wil vragen en verzoeken aan de samenleving. Ik heb aangekaart, dat is sinds 2019 zoveel, ja, heb ik altijd gestreden voor land en volk. Ik heb mijn leven ingezet. En ik heb ervoor gezorgd dat het kon. Wat ik nu vraag is, laat een nieuwe wind waaien. Suriname is van ons. Ja? Laten we niet meer een kolonialistische houding hebben van je moet voetbalboyers worden. Meneer Atencio gaat je geen trui kunnen geven. Meneer Atencio gaat je ook geen pet nog paraplu kunnen geven. Ja, want allemaal gaan smelteren straks. Je gaat het gebruiken als een dweil. Wat meneer Atencio alleen maar kan geven is de kracht die hij tot de dag van heden heeft gegeven aan het volk. Dat hij wel die commitment maakt tot zijn dood aan het volk. Daarom zeggen we altijd, Heri libite na dede, wisafiti gisrana. Het is ingeworteld in mij. Het gaat me heel goed doen. Ja, als de samenleving, als het volk nu zegt van, go ahead meneer Atencio, hier is jouw plaats. Laat je spierballen doortonen. Dus, dat alleen aan de samenleving een verzoek,
Ja, met alle respectie, alle respectie. Vooral, volk, vooral, dit ben ik even vergeten om te zeggen, vooral de first voters. Die worden gebrainstormd dat elk 18-jarige 800 SRD kreeg of hoeveel. Alle 18-jarigen een stukje grond zouden krijgen, anders mogen ze naar de rechter stappen. Ja, vooral de categorie 18-plussers, de first voters. Dat is een politieke modus operandi van de president. Ja, ik zal het zeer op prijs stellen, want elke 18-jarige hebben het recht. Dus, volk van Suriname, ik ga niet zeggen dat ik klaar sta om u te dienen, maar ik sta nog klaar om voor jullie te werken. Heer Lipitena de Visa Fetikis Rana. Dat waren de woorden van meneer Martin Atencio. Meneer Atencio, dankjewel dat u in de studio bent gekomen bij Kulturo TV en dat u ook uw tijd hebt vrijgemaakt. Natuurlijk heeft u ook een bijzondere dag vandaag. Ja. En u heeft uw tijd vrijgemaakt om toch met Kulturo een gesprek te houden in de studio. Ik dank u wel. Dank u ook, mijn genoegen. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturo TV en ik wens u een fijne dag verder. Mr. Pebble Banger. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647-03/06 870 98312. Attenzo! Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.